Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Een groep demonstranten heeft gisteren de Julianabrug afgesloten. Daarmee wilden ze hun onvrede uiten over de huidige situatie op Curaçao. Na tussenkomst van de politie werd de manifestatie opgeheven. Later gingen de demonstranten naar Salinha en ook werden autobanden in de brand gestoken op de Arubastraat en de Nijlweg. De demonstranten willen dat de huidige regering aftreedt en dat er meer naar het volk wordt geluisterd. Een Curaçaose vrouw van 60, mevrouw Charline Werneman, is deze week in het nieuws in Nederland omdat ze een hongerstaking is begonnen. In het centrum van Den Haag wil ze daarmee aandacht vragen voor de positie van migranten in Nederland en wil ze ook het politiegeweld op de agenda zetten. Minister-president Mark Rutte heeft haar ontmoet en met haar gesproken over haar zorgen. Op de weg naar Hato heeft zich vanochtend een zwaar ongeluk voorgedaan. Volgens verschillende media is de chauffeur van een quad daarbij overleden. De politie onderzoekt de zaak. Minister Armin Conquet van Bestuur, Planning en Dienstverlening had gisteren een vergadering met de Centrale Commissie van Vakbonden. Die vergadering wordt vandaag voortgezet. Mario Chirino van de Centrale Commissie hoopt dat er vandaag een akkoord kan worden bereikt met de minister. Het gaat allemaal over de bezuiniging van 12,5% in de arbeidsvoorwaarden van ambtenaren. De bonden en de minister praten verder, maar de punten zijn duidelijk. De overheid wil dat er bezuinigd wordt. De bonden zijn het daar niet mee eens, maar willen vooral niet dat er wordt gekort op salaris van ambtenaren. Het Curaçaose parlement zal vandaag tijdens een openbare vergadering het eigen voorstel behandelen voor de bezuiniging van 25% van de arbeidsvoorwaarden van de parlementariërs. Gisteren presenteerde statenvoorzitter Anna-Maria Pauletta de bezuiniging tijdens een vergadering van de Centrale Commissie. Het parlement heeft ervoor gekozen om 5% van de eigen autotoelage af te halen, 4% van de representatiekosten, 3% van het vakantiegeld en 13% van de vakantieuren. Bij elkaar is dat 25%. Gisteren heeft zich een explosie voorgedaan in het postkantoor van Groot Kwartier. Daarbij ontstond brand in de buurt van de generator. Niemand is gewond geraakt en alle werknemers konden snel naar buiten gaan. De brandweer onderzoekt de oorzaak van de explosie. De Extra heeft vandaag een artikel met gevangenisdirecteur Ernie Floran. Volgens hem zijn de barakken op het terrein van de SDKK-gevangenis de laatste tijd erg stil. Op dit moment zitten er 19 ongedocumenteerde mannen in. Die zijn in afwachting van een uitzetting, maar vanwege de coronacrisis is dat nu niet mogelijk. Sinds het begin van de coronacrisis worden ongedocumenteerden op Curaçao niet langer vastgezet, juist omdat het vanwege de gesloten grenzen niet mogelijk is om ze terug te sturen naar hun land van herkomst. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.